En dadelijk, we hebben een uurtje stop hier en daarna gaan we door naar Mexico. En ik heb hier een uitslag gekregen. Zullen jullie aan het kaarten? Ja. Alessio staat voor? Alessio. Mojito's gedronken. Memphis is aan het slapen met Nick boven op de kamer, dus ze missen echt. Een hele goede morgen. Het is vandaag ochtend. De zon schijnt de hele dag. Ik ga lekker zwemmen de hele dag. Ik heb er super veel zin in. Gisteren was er een beetje veel regen en zo, dus ik kon niet lekker bruin worden. Maar nu wel. Ik heb mijn bikini en mijn broekje aan. Dit is wat ik nu gewoon ga aandoen. En zo ga ik op pad. I love it. Dit heb ik nog over. Allemaal ballonnen van gisteren. Dit dingetje, er zit een vulling in of zo. En die is echt mega weird, want het blijft niet op mijn tietvlak zitten. Maar is het ook lekker woest? Ik heb het ook echt niet gedaan. Geluisterd nee, ik ben naar de schaap. Maar ja, maakt niet uit. Wow. Zie je de cocktail? Nee. In de pool. Mijn nagel is gescheurd, daar ben ik echt niet blij mee. Jij hebt goede foto's. Ja, ik laat je het zo zien. Nico is vandaag ook wakker. Gisteren sliep je namelijk bij die foam party. Mij is er nu. En waarom sliep ik? Omdat Memphis ging slapen. Ik ga nu mijn camera naar de plek brengen, anders ben ik bang dat hij in het water belandt. In mijn kennende gebeurt dat best wel vaak, dat ik hem kapot heb gemaakt. Dus ik ga hem maar even naar de plek brengen. Mijn duikbril is omdat ik lens heb en anders kan ik niet onder water kijken. En ik haat dat, mijn lens vallen er dan de hele tijd uit. Kijk nou, hoe schattig! Dit is toch lief? Oké, ik heb dus vandaag de hele dag in de zon gebakken. En ik ben dus echt zwaar verbrand. Want ik ging aan de bar hangen. En had ik wat drankjes gedronken. Maar ja, nu ben ik dus, kijk. Oh my god. Dit is echt super snel gegaan. Vandaag was echt de zon zo aanwezig, jongen. Dat is echt niet normaal. Want ik had hem hier de vorige keer al gezien toen ik hier was. En nu dacht ik, hey! Hallo! En nu dacht ik, ik ga hem koken. Nee, ik heb al genoeg gezwommen. Ik ben helemaal klaar met zwemmen nu. Ben je moe? Ja, ik ben echt super moe. Hey, zit niet aan mijn reet, jongen. Vies peuk. Hallo. Dat gaat dus omlaag. On my way to the room. En dan even lekker douchen. En dit met aftersun insmeren. En dan gaan we lekker eten. Love it. Dat is alleen maar wat ik doe. Zonnen, zwemmen en eten. En mojito's drinken. Nou, dat is mijn vakantie, jongens. Bijna een mojito. Vandaag dag 3. Het doet hier helemaal zeer. En oh my god. Ik koos om lekker een factor 50 op te doen. Want ik heb echt last van mijn schouder. De jongens zijn nu even lekker aan het zwemmen. Met mijn moeder. Ja, ik heb gewoon niet zo goed kunnen slapen. Dus ik dacht, ik ga lekker nu hier chillen. Memphis heeft het springen ontdekt. En dat gaat hem echt heel goed af. Als hij tijdens het eten gewoon met zijn hoofd op het bord zo goed in slaap gevallen. Dus hij was echt super kapot. Zo keihard aan het chillen gewoon. I love it. Woehoe. Ik had hem toch gekocht, hè. Maar had ik al gezegd, want dat had ik al in een andere vlog voorbij laten komen. Maar het is echt super handig. Alleen hij muft een beetje, maar hij is wel heel erg leuk. Zo, een fijne avond allemaal. Ik ben nu klaar om te gaan eten. En wat heb ik vandaag aan? Ik heb hier een doek geknoopt en mijn halve truitje. Met mijn nieuwe tasje en een short. Alleen de schoenen weet ik nog niet, maar dat komt dadelijk wel. En ik ben helemaal rood hier, oh my god. Ik heb net heel snel mijn haar gedaan, maar ik hoop echt dat het stijl blijft, want het is hier zo vochtig als maar kan. Ik ben echt rood, jongen, niet normaal. Echt, ik zweer het je, wat erg dit. Echt niet normaal. Ik ga nu eventjes wat Instagram foto's maken. Ik denk dat ik de enige Instagrammer ben die foto's maakt wanneer de zon ondergaat. Dan heb ik helemaal geen licht. Echt super stom.
Maar ja, in ieder geval maakt het ook niet zo heel veel uit. Ik ga weer ergens een foto maken waar het nog enigszins soort van een beetje licht is. Dus we gaan even op zoek naar een plek. Voorlopig nog wat shots hier gemaakt. Vond het wel heel mooi. Maar het is nog niet echt hoe ik het wil hebben. En de zon werkt nu eigenlijk nog best wel goed mee. Dus ik ga nog even verder. Ik schaam me dood. Ik heb net allemaal mensen voorbij zien komen. Die zitten echt te kijken. Chick, wat ben je aan het doen? Heb je niks beters te doen of zo? Maar ja, anyways, I don't care. Kijk, ik heb mijn telefoon zeg maar zo opgezet bij mijn tasje. En hi! Zo ga ik dus foto's maken. Wat heb je? Maar we zouden toch geen luier meer aandoen? Jawel. Wel? Ja. Hadden we dat afgesproken? Kom, gaan we eten. Waar gaan we eten? Ja. Moet je nog nadenken? Pannenkoek. Pannenkoek? Nee, dat is in de ochtend. Het is echt super heet vandaag. Ik heb trouwens deze nieuwe zonnebril gekocht. Hij is echt lekker oversized. I love it. Morgen gaan we naar een park, een heel groot pretpark. En ik ben dus net ongesteld geworden. Dat is echt zo super kut, want ik ben en heel erg onregelmatig. En ik weet dus nooit precies dus wanneer ik word. Ik slik de pil niet, dus dat is echt irritant. Want heel vaak weet ik dan niet echt wanneer ik ongesteld word. Maar nu besloot mijn ongesteldheid dus te komen de dag voordat ik morgen naar een freaking vet park ga. En ik dus met tampons in de weer ga. Dus ja, happy me. Nou, ik heb trouwens een nieuwe bikini gekocht. Ik zal hem even laten zien. En ik ben echt super verliefd, hoor. Ik vind hem echt heel leuk. Ik had gisteren een andere bikini aan, maar dan krijg ik van die strepen hier. En dat vind ik eigenlijk helemaal niet mooi. Dus ik dacht, ik doe het vandaag een halve aan. Dan heb ik niet van die strepen daar zitten. Nee, ze was al een week hier en zij ging morgen naar huis. Dus ze zei van, hey, ik heb nog een boek voor je over als je die wil. Toen dacht ik, hey, wat lief. Ze zegt, hey, je bent Nederlands toch? Ik zeg, ja, ja. Zeg, ik heb hier een boek voor je, want ja, ik ga morgen toch weg. Toen dacht ik, ja, waarom niet? En nu las ik even een stukje en toen ging het over een vlogster. Dus vind ik wel echt toepasselijk. Hetzelfde is altijd gelijk aan buikpijn bij mij. Dus ik ga goed water drinken en dan hoop ik dat het morgen gewoon goed gaat. En dat ik niet de hele tijd bezig ben met dat je touwtjes ziet of dat ik doorlek. Of weet ik wel, die stress wat ik dan allemaal krijg. Zelf ben en ik moet zwemmen. En het is ook echt een waterpark, dus het is ook niet echt dat ik iets anders kan gaan doen. Dus ja, zuur. I know. Maar ja. Ik ga nu even naar het strand toe. Want als ik het goed heb, waren Alessio en Nick op het strand aan het voetballen. Oké, ik zie helemaal niemand. Oh, daar zijn ze. Ik ben nu lekker een drankje drinken met mijn moeder. Maar mijn moeder wil niet op camera komen, dus zij is undercover. Undercover. Nee, je moet met mijn kop doen. Nee, ze houdt daar echt absoluut niet van. En hierna gaan we lekker naar de... Hoe heet het ook weer? Oh ja, Caribbean Grill wat eten. En daarna hebben we Mexican Mariachi Show. Ja, hè? Dat kwam eruit hoor. Ho, ho. Een hele goede morgen. Vandaag gaan we naar, hoe heet het ook weer, Nick? Dolphin. Selha. Oh, we gaan naar Selha en dat Selma. Is heel groot. Selha. Selha. En het is een heel groot park waar we dus allerlei activiteiten kunnen doen. Ja. En ik neem jullie zoals gewoonlijk weer natuurlijk weer mee. Ik heb dus nu mijn zwempak alvast hier onderaan, want het moest. Alleen mijn titel. Moest door. Niet. Okay. Jawel, moest wel. Moest maar, niet. Is dat iets nuttigs om te vertellen? Wat? Dat je je zwempak al aan hebt? Ja, vind ik wel. Oh my god. Oh my god. Vind ik leuk. Als je zegt zwempak, denk ik van... Nou, die heeft zo'n heel uniform, man.
Breaking oh ja, bikini news. Dan. Jeetje. Breaking news. Mama heeft Breaking? Een Breaking. Breaking. Breaking news. Mama heeft een... Nee, bikini. Ik heb een bikini aan. Breaking, wat heb jij aan? Heb jij een stringetje aan? Nee, doe maar niet. Laat maar. Tú me partiste el corazón, Maluma baby. Pero mi amor no hay problema, no, no. Ahora puedo regalarte un pedacito a cada nena, solo un pedacito. Ik ga dus een vistherapie doen. Er zijn nog van die kleine vissen die gaan dan je, hoe zeg je dat, overtollig vlees van je voeten afhalen. De vis is in slaap gevallen alsnog in de hangmat. Ik heb nu tijd voor mijzelf. Je moet er echt aan binnen. Het kietelt er niet. Oh. Schreeuw jij. Nu valt het mee. Ik durf mijn voeten niet te bewegen. Nee, ik kom niet. Hallo, jij. Wat? Die zeehond. Welke zeehond? Ja, dat is zo'n zeehond verderop. Die opgegeten? Ja, mijn voeten zijn opgegeten. Goedemorgen en welkom bij een nieuwe dag. Het is de ene laatste dag, want morgen gaan we al vliegen. Vakantie zegt voorbij gevlogen. Dat is niet normaal. Niet naar jullie hoor, maar ik doe het naar Nick, want hij doet weer vervelend. Cappuccino, een decaf. Nee, we hebben een decaf. Latte macchiato gehaald. En een green power smoothie. Om mijn dag te beginnen. We gaan zo lekker weer zwemmen. Ik ga weer naar huis. En ik heb nog helemaal geen zin om naar huis te gaan. En de vorige keer. Zullen we niet na te praten, lul? Wauw. Oké, ik ga nu dan even snel. Ik ga dan even snel. Wat ben je nou irritant aan het doen, jongen? Wat doe je nou vervelend dan? Hij is een spion. Wil jij proeven? Hey, waar is Bas Lightyear? Oh, help! Is weg. Als mijn Bas Lightyear! Lesha heeft het. Mijn zoon is echt een dief. Die komt dus net gewoon de winkel uit met allemaal speelgoed. Hij denkt dat dat heel normaal is ofzo. Dat je gewoon dingen uit de winkel mee mag nemen naar buiten. Bye bye. We gaan nu naar huis. Nu, we hebben alles ingepakt. Ready to go to Holland. Dag Royalton. Doei doei. We gaan weer naar de